Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bezoek van de president van Suriname aan Curaçao. President Chan Santokki is vanochtend op Curaçao aangekomen. Hij was afgelopen maandag op Aruba en blijft vandaag en morgen op Curaçao. Hij werd opgewacht en ging daarna, voordat hij naar de gouverneur ging, langs het standbeeld van de Surinamer Luis Alfred Gerardus Doedel te Culebra Verde. Hij zal verder ook nog een akkoord ondertekenen samen met de regering van Curaçao. Morgen bezoekt hij ook het parlement. Het is een druk bezoek en het staat allemaal in het teken van de goede samenwerking tussen Suriname en Curaçao. En het bevorderen en verdiepen van de regionale samenwerking op gebieden zoals handel, toerisme en culturele uitwisseling. Het is vooral interessant omdat Suriname bezig is met het ontwikkelen van het naar boven halen van olie en gas. En daarvoor ook op Curaçao met bedrijven zal praten in hoeverre zij willen investeren in deze nieuwe industrie. Dan gaan we naar het volgende bericht. Eigenaar Carnavalsgroep heeft een schuld van 1 miljoen. Het is de opening van de Extra Vandaag. Een openstaande schuld van een eigenaar van de Carnavalsgroep van 1 miljoen gulden. En waarom is het voor de rechter gekomen? Omdat er bedreigingen zijn geuit. De rechter heeft gisteren de tijd genomen om de verschillende partijen te horen. En alles lijkt er naartoe uit te komen dat daadwerkelijk de schuld betaald zal gaan worden. Er is dus geen straf opgelegd. Bewoners RIF in actie tegen wild parkeren. En dat heeft te maken met de invoering van het betaald parkeren in Punda en Otrabanda. Dat leidt ertoe dat mensen niet meer betalen op de vakken die ervoor staan, maar voor de huizen in RIF parkeren. En dat is volgens de bewoners zo vervelend dat ze hekken hebben geplaatst om ervoor te zorgen dat mensen niet zomaar op hun terrein kunnen komen om daar te parkeren. Het heeft allemaal te maken natuurlijk met handhaving, want op deze manier worden de mensen die daar in de buurt wonen de dupe van het nieuwe beleid. De PNP wil serieus aan de slag. Gisteren was er een persconferentie waarbij onder meer de nieuwe voorzitter van de Groene Partij, Dudley Lucia, sprak. Meerdere mensen van de partij kwamen aan het woord en de partij is nu bezig al met de verkiezingen van volgend jaar, omdat ze sinds augustus niet meer in de coalitie zitten. Opvallend was dat Dudley Lucia zei dat Curaçao op dit moment het armste land in het Koninkrijk geworden is. Dus het is geen tijd meer om grappen te maken in de politiek. We moeten serieus aan het werk. Aldus Lucia, die ook aangaf dat de PNP hard gewerkt heeft en andere partijen nu pronken met de veren van de Groene Partij. Prijs voor John Leerdam. De Curaçaoenaar John Leerdam heeft gisteren van de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Antony Blinken een hoge award, een onderscheiding gekregen. Dit vanwege zijn jarenlange strijd tegen racisme. De prijs werd uitgereikt aan mensen die zich wereldwijd uitzonderlijk hebben ingezet voor de rechten van minderheden en het bestrijden van racisme, discriminatie en xenofobie. Zoals bekend zat Leerdam tussen 2003 en 2010 en ook in 2012 in de Tweede Kamer voor de Partij van de Arbeid. Maar los van zijn politieke werk heeft hij zich 40 jaar ingezet tegen raciale ongelijkheid in Nederland en daarom heeft hij deze eer gekregen. Afvalstorten blijft langer gratis. Niet nog een maandje, maar tot december 2025. Dat heeft de minister van Gezondheid, Javier Silvania, laten weten. Hij heeft het op zijn Facebookpagina geplaatst. Er was nu voor 2 maanden dit jaar de mogelijkheid om gratis vuil te storten, maar dat wordt dus verlengd. Mensen maken er veel gebruik van en daardoor komt er minder vuil in de mondi op Curaçao. Dus de minister wil door blijven gaan. Betekent wel dat mensen die vuil storten zich moeten kunnen legitimeren. En dan gaan we naar een auto-ongeluk op de Nijlweg. Een zeer ongelukkig ongeluk gisteren waarbij 3 auto's betrokken waren. En waarbij ook een stoplicht is geraakt. Het werd spannend toen een van de mensen in de auto's in paniek raakte en ook last kreeg van de hoge bloeddruk. Daarom hebben de paramedici direct ter plekke gekeken hoe het gaat met de persoon. Maar uiteindelijk kon hij gewoon verwezen worden naar de huisarts. Er is wel veel schade aan de auto's heeft het ongeluk opgeleverd. We gaan even over naar een break.
Zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Gisteren was de officiële opening van de Queen Conch Hatchery. Dat was bij Curaçao Sea Aquarium. Het is al een tijdje open, maar nu werd het officieel geopend. En de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania, was daarbij aanwezig. Er wordt onder meer gesproken over de verouderde regelgeving rondom de cargo-visserij. En het is ook belangrijk dat de hatchery sociale bewustwording promoot. Dus het gaat niet alleen maar om het kweken van cargo's en het zorgen dat we voldoende cargo's hier op Curaçao hebben. Maar het is ook een sociale activiteit. De cargo groeit langzaam en dat zorgt ervoor dat deze hatchery het vooral moet hebben van tijd voordat er daadwerkelijk meer cargo's komen op het eiland. Maar het is een mooi initiatief. Dan gaan we naar prinses Beatrix. Zij bezoekt volgende maand Saba en Sint Maarten. De voormalige koningin bezoekt op Sint Maarten de luchthaven, want die is door de orkaan Irma in 2017 ernstig beschadigd. En nu wordt het heropend door de prinses. Ze heropent het luchthavengebouw door een plakkaat te onthullen. En ze krijgt een rondleiding door het vernieuwde luchthavengebouw. Op Saba bezoekt ze het maritieme onderzoekslaboratorium van de Saba Conservation Foundation. En ook zal ze een in 2019 geopende botanische tuin bezoeken. Prinses Beatrix is beschermvrouwe van de Dutch Caribbean Nature Alliance. En daarom staat het bezoek vooral in het teken van natuur en sociaal-maatschappelijke initiatieven. Dan gaan we naar Venezuela. Want de arrestatie van de voormalig minister van Olie en Pedro Tallechea heeft veel commotie gewekt in Venezuela, maar ook daarbuiten. De voormalige minister die had het ambt aanvaard na een enorm corruptieschandaal vorig jaar bij PDVSA, maar hij is nu gearresteerd. Eerder had hij aangegeven dat hij wegens gezondheidsredenen zou terugtrekken, maar dat blijkt dus anders te zitten. Volgens het Openbaar Ministerie is er sprake van ernstige misdrijven, waaronder de overdracht van het geautomatiseerde controlesysteem van PDVSA. En er zou samen zijn gewerkt met Amerika. Dat wordt nader onderzocht. Voor Curaçao is deze minister de man die het akkoord heeft gesloten met Curaçao over de terugbetaling van 1 miljard aan Curaçao van PDVSA. Dat akkoord lag al even stil, zo heeft minister-president Pisas aangegeven, maar nu is dus ook degene met wie het akkoord is gesloten van het toneel verdwenen. Wat dat betekent voor het akkoord tussen PDVSA en Refinerie de Curaçao moet later nog bekend worden gemaakt. Wij hebben u op de hoogte gesteld en we zijn er morgen weer. En ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens. Dag.